Ik ken er zelf net mijn leven dat we onder Europese grenzen omstandigheden hebben. Wat mensen, zoals Do en ik, iemand overleven die het mens onwaardig binnen. Ja. Op naar Dokkum. Roos Ikema is een van de initiatiefnemers die het onder de noemer Lopend Vuur meidocht onderwaken voor een humaan migratiebeleid. Met een groep van zo'n 10 mensen rennen ze uit van Burgum naar Dokkum. We brengen het vuur brengen wij naar Dokkum toe en daar overhandig je het vuur aan de groep in Dokkum. En werken we een waken is zoals wij juist het niet hebben. In onrin naar de verkiezingen gaat er onder mei 16 maart terug heel het land een lopend vuur naar Den Haag toe. Op 16 maart komen we aan vanuit het zuiden, eersten en noorden en bouwen we daar een lietse tentenkamp op. Zodat we ook daar zien laten hoe de omstandigheden binnen. En daar nodigen we alle politici uit om van u het rind vuur uit te nemen. En om zelf dan het vuur eigenlijk gaande te houden de komende jaren. Met hun acties in de Kamer of in de regering. De verschillende wakens in Nederland hebben als doel om aandacht te vragen voor de onmenselijke omstandigheden waarin vluchtelingen leven moeten in Europa. We willen door het hele land met mensen in gesprek en mensen zien laten met foto's en taspraken wat er onder hoorn is onder grenzen en wat er verhoren worden kan. En daarmee willen we ook een heel duidelijk signaal aan onder politici die aan op 20 maart verkozen worden. Dat er draagvlak is in Nederland om op een normale manier met onze medemensen om te gaan. We willen dat vuur groter maken. We willen dat mensen stemmen op partijen die opkomen voor het humaan migratiebeleid.